Voor zijn laatste opdracht van het seizoen 2000-2001 moest Anderlecht naar Eendracht Aalst, een ploeg die sinds vorige week zeker is van het behoud in eerste klasse. De commentator in het Pierre Cornelis Stadion is Wilfried Mostings. Een uitverkocht stadion en nog eens de sfeer, de ambiance van de goede oude tijd bij Eendracht Aalst. Met bloemen ook van de Camillekes, de landskampioen bij de vrouwen, voor de kampioenen van Anderlecht. Laatste wedstrijd van Bart Koor en ook Jan Koller. Zijn transfer naar Fulham wordt morgen afgerond. En zijn vervanger, Ahmed Hossam, die heeft ondertussen vrijdag getekend in het Astridpark. Ook die transfer zit dus in een finaal stadion. Scheidsrechter Johnny Verrijke brengt de wedstrijd op gang. Misschien nog meegeven dat bij Aalst er een wissel is. Namelijk Tim Reichel in de plaats van Albrecht. En bij Anderlecht speelt Besnik Hazi in de plaats van Bazzeggio, geschorst. En ook Jula doet mee in de plaats van de geblesseerde Stojka. Daar hebben we Hazi en Crosson. Diepe bal voor Radzinski. Jula gaat. Hij gaat er meteen naartoe. Die heeft meteen de meeste mogelijkheid. Hij besluit naast. Suleiman Jula. 38 seconden gespeeld. Koller probeert zich daar door te zetten. Is natuurlijk sterk. Koller, de kans, de goal. Jawel. 6 minuten gespeeld. De gouden schoen scoort. Individuele actie. En daarmee komt hij op 21 goals. Nog eentje verwijderd van Radzinski. Balverlies van Arts. Radzinski hadden we nog niet gezien. Dient nu Jula en Aalst laat spelen in deze gala partij. Daar is Jula met de 0-2. Nee, erover. Hazi. Van Dragen, Koller en Goris nu door. En Anderlecht kan al vroeg de wedstrijd beslissen. Kujovic brengt redding. Lange bal van Crosson voor Jula. Lubovic al verscheidene keren te snel af geweest. Legt af voor Koller. Moeilijke controle. Maar toch een knappe goal. 22. Evenveel als Radzinski. Gaat de gouden schoen of topscorer worden. We zijn halfweg in de eerste helft. En alweer een mooie goal. Moeilijke controle, maar dan buitenkant rechts. Knap gedaan in de hoek. Kujovic, de beste man van Aalst dit seizoen. Het nakijken gegeven. De ingooi van Ilic. Door. Voorzet voor Koller. Die verlengt. Kujovic met de vuisten. Jula dan. Met nog twee man voor zich. Tot een makkelijke pas. Koller voor Van der Hagen. 0-3. En daar is hij blij mee. Hij heeft niet zo vaak een doelpunt kunnen maken dit seizoen. Het is nog maar zijn derde voor Yves Van der Hagen. Maar zo'n vrije schietkans moet je hem niet geven. Kujovic voor de derde keer geklopt. Net voor het half uur. Met Raak Rassel. Met een vrije trap. Twee mansmuurtje maar. Doet hij het rechtstreeks of past hij naar Koller. Dus richting Koller. Kujovic net voor de lijn. En aan zijn derde. Van der Hagen. Meteen de vrije trap genomen. Radzinski is door. En besluit op de lat. Bijna zat hij aan 23. Celli. Een tweetje met Reichel. Dat is niet onaardig. Voorzet wijkt af. Daar is de Wilde. En die maakt er 1-3 van. Op slag van rust. Björn de Wilde. Aalst voetbalt goed mee als het kan. En bij momenten mag het van Anderlecht. Beetje geluk, maar mooi afgewerkt. Knap gedaan door Björn de Wilde. En zo 1-3 de stand bij de rust. Valjevic. Dol. Gaat daar lopen met de bal. Stojak. En Milojevic. Nog Stojak. Bal naast. De nieuwe man van Eendracht Aalst. Het talent overgekomen van Napels. Maakt het hier Anderlecht in de openingsfase van de tweede helft moeilijk. Nog meegeven dat ook Edgy in de ploeg is gekomen. Hij had problemen met arbeidskaart, maar is dus weer terug.
Nagel, knap. Nu laat hem lopen. Er is Stojak. En Rogerio. En de Wilde. De kansen zijn voor Aalst in het begin van de tweede helft. Slechte bal daar. En Radzinski is er vandoor. Maakt hij ook zijn goaltje? Nee! Hij mist een unieke kans. Zo word je geen topschutter. Rogerio. En het blijft een aardige oefenwedstrijd. Soms wat nonchalance zoals nu van der Hagen. En Rogerio die probeert te profiteren. Stojak, ja, die heeft wel aardige dingen laten zien. Bal gaat er nog naast. Lange bal richting Radzinski. Temporiseren. Daar komt van der Hagen. Op de paal. Ja, het blijft aangenaam om volgen met veel kansen, mogelijkheden aan weerskanten. Van der Hagen, pal op de kruising. Radzinski tot bij Goor. En dan trekken ze zich op gang bij Anderlecht. Daar is Koller. Met Goor opnieuw. En goal. 1-4. Ik zou zeggen, het werd tijd. En een mooi afscheid van Bart Goor aan Anderlecht. Knappe 1-2. En prima afgewerkt. Onder Kujovic door. Op het half uur. Bart Goor. Wordt niet aangevallen. Gaat naar Koller. Controleren. Vlammen. Kujovic. Geen derde voor Jan. Stojak. Krijgt die bal goed terug van Temmerman. Maar Milojevic kloppen kan hij vandaag niet. Zo lijkt het toch. Filipovic nog. Nu Stojak. En erover. Koller trekt vaak weg uit het centrum. Het scoren hoeft niet echt meer voor hem. Hoewel hij nog wel een paar pogingen ondernomen heeft hoor. En Radzinski die lijkt zijn dagje niet te hebben. Van Diemen. Een van de drie invallers ondertussen al bij Anderlecht. Daar is Radzinski. Hij maakt er toch nog één. Thomas Radzinski. 1-5. Zijn 23e. En Jan Koller, zijn concurrent voor de titel van topschutter, gaat er bovenop zitten. En zo is het zeker dat, of bijna zeker, dat Radzinski alsnog topschutter wordt in onze competitie. Het leek niet zijn dagje, maar uiteindelijk prikte hij er toch nog eentje in. En zo wordt het 1-5.